die mij niet kennen, hier niet Belgisch onder ons. Nou, misschien ben ik ook wel Belgisch die me niet kennen. Mijn naam is Jan Harides. Ik speel in een paar boogie boogies. Misschien dat ik er nog wat bij zin. Ik doe maar door ongeveer een half uur of 25 minuten is klaar. Per groep. Dus ik doe 25 minuten en dan doe ik Oostvel als kwartet 25 minuten. Dus 5 à 10 minuten pauze tussen. En van 3 tot 5 spullen tussendoor. En we doen ook nog even in ieder geval 2 nummers samen. Ik zou even deze plek de HJH Special. En enigszins zichzelf respecterende boeken. In ieder geval 1 boek naar hetzelfde. Nou, dat heb ik ook maar initiaal HJH, HJH Special. We gaan nou even naar een van de eerste echte boogies, althans bekend. En dat heet de Cow Cow Blues. Het is een themaatje wat heel vaak voorkomt. En dat vooral in de pianoversie, Dr. John, etc. Cow Cow Blues. Cool. Omdat ik had al geen titel voor het nummer. En toen had ik nog, ze had steeds nog een paasboom. Zonder plan dat die meestal paasboom niet, dat is leuk. Die past precies op in de melodie. Paasboom boogie. Dan denk je, ja, leuk en aardig jongen. Je gaat er even verder praten, maar zo zit het niet. De vraag is namelijk, ziet ze ook even naar je vraag, als je dat even met zingen willen, dan komt heel vaak voor paasboom.